En we beginnen met het bericht dat het parlement het Aqualectra-gebouw wil opknappen. Dat is een gevolg van de beslissing die gisteren door de volksvertegenwoordiging is genomen. Er lag een rapport op tafel over de tijdelijke huisvesting en daarvoor is gekozen voor optie C uit het rapport. En dat houdt in dat het parlement het Aqualectra-gebouw in Rif Otrobanda wil renoveren als een nieuwe permanente locatie. Hiervoor wil het parlement een bedrag van 22,5 miljoen gulden reserveren. Ook is het parlement tijdens de openbare vergadering van gisteren akkoord gegaan met de renovatie van het stadhuisgebouw waar het zich nu bevindt. Dat houdt in dat de huidige ingang wordt afgebroken en er een doorgang wordt gecreëerd tussen het Wilhelminaplein en de Waterfortbogen. Daar zullen we de komende jaren veel van merken. Ook is dus afgesproken dat voorlopig er in Forti vergaderd wordt. Dat zal gebeuren na juli en uiteindelijk wil men dan